Maar als je fjouweren is het 3 dagen dwaande alle documenten te inventariseren, digitaliseren en antwoordbrieven te schreeuwen. Het Verzetsmuseum is likwijls blied met wat er al hier inbracht is. In de periode rondom de kerst altijd maar afwachten wat er gaat gebeuren. Maar het valt ons enorm mee en we hebben er erg veel werk van om het ook even goed op te bergen natuurlijk. Het is een hele tafel vol, hè? Het is een tafel vol en alle materiaal is ingeleverd door mensen die er een persoonlijk verhaal vaak bij hebben. Maar dat weer nou correct de bedoeling. Gewone documenten die toch het verhaal erbij bijzonder worden. Ik herinner me nog wel mensen die foto's inleverden van een vakantie in Eernewoude. Ze gingen met een boot vanuit Dokkum. En ze hadden 2 onderduikers in huis en die gingen ook mee op vakantie. Die moesten ze natuurlijk een beetje verbergen in de boot, onder de banken. Dat ze daar opletten, dat er altijd iemand op het roer zat om het in de gaten te houden. Dit is een gezin uit Hoornse Zwaag. En dit zijn de kinderen van dat gezin. En op de foto staan kinderen in de kleding van de oorlog. En in de bijgaande brief wordt dan beschreven wat voor kleding ze aan hebben en dat het gemaakt is van bijvoorbeeld parachutestof of zelfgemaakte zaken of wat dan ook. Nou, dat maakt dat deze foto in één keer in aanmerking komt voor een verhaal over de Tweede Wereldoorlog. Zonder dat verhaal is het gewoon een mooie foto. Hetzelfde geldt voor de persoonsbewijzen. Daar hingen ze al een paar 100 van, nou ben er nog weer 100 bijkwamen. Een van de mooie dingen van deze documenten is natuurlijk dat het een combinatie is van de naam en de foto. En daarmee hebben we in één keer, als we dat archief open doen, 400 foto's van Friezen uit de Tweede Wereldoorlog. En dan wordt het in één keer toch wat anders. Dan maakt hij het wat tot een persoonlijke verhaal. De persoonsbewijzen komen alle hier op in je morgen te hangen. Van september aan, mooi oorlog wordt te zien in het nieuwe Fries Museum.